Betiert, ja. Het wie, ja, we hadden het snel en betocht. We kwamen tot de conclusie dat we net met trainen mochten na 4 uur. Dus ja, dan mat je wat. Ja, dat kind staat matten, maar dat kind zeiden we dan. En dus trainde het eerste van VCR uit Rensje-Megeest Tiesdagmorgen hier een betiet. Troch de verhoring in de maatregels maar de na 4 uur middags ook niet meer op sportparken. En de eerste alwetal van amateurclubs trainen juist jongens. Een soort amateurclubs binnen de drok mee en zitten met de hand niet hier. Mixed feelings hebben we erover. Ik bedoel, we hebben wel in de gaten dat er wat aan de hand is en dat we met al een maatregel nemen met van alles mee. QR-code checks in een kantine en dat soort dingen. Maar aan de andere kant, ja, boeten sporten, maar trog in vind ik. En dat vinden we al hier wel. En ik denk dat alle heel veel sportclubs hier mee omrennen met dit vraagstuk. Ik bedoel, het boeten sporten is gezond, in beweging en met name jeugd lekker trot trainen en sneus ballie. Want zonder trainen kun je net ballie sneus. En dat vreet hier een probleem natuurlijk met blessures en dat soort zaken. Jelwe seizen op een wetterkoud sportpark de Vonder in de Geest, het wie Bikkelien. Voor verdediger De Haas wie het in elk geval een memorabele training. Ik denk dat het wel een eenmalig iets is. Maar misschien is de meest nog heel goed bevallen. Wat ze opkomt weer super. Dus nou was zo'n eerst om 4 uur vat, maar gaan we het dan maar even jouw seizen van maken. Dus nou ja, het bevalt weer prima. Maar ik ben zelf vannacht om 12 uur thuis, dus heel meer wel iets later mochten. Dus ja, het regen wordt wel, maar hij is wel even maken. En wat er nou in de toekomst ook bad, in de Moanti trainen, is voor elke club misschien ook voor het direct wel een oplossing.